Marit Leenstra liet er dit weekend geen twijfel over bestingen wat de sterkste is op dit NK. De Wiekelse wint zowel de 400 als de 1500 meter. We twadden op de 3 kilometer en had dan op de afsluitende afstand een vastsprong van maar liefst zo'n seconden op de nummer 2, Linda de Vries. De Vries wint de 5 kilometer in zo'n 14.06. Leenstra komt erom 4 seconden letter uit de streek. Daarmee eindigt zij als zesde op deze afstand, maar dat is meer als genoeg voor de Nederlandse titel en deelname aan het WK in Moskou. Maar wat nou als het WK tegelijk is met de overstedentocht? De Elfstedentocht is een stuk mooier dan andere wedstrijden bij elkaar, dus ja, het is toch wel iets speciaals. Ja, dus stel je voor dat de overstedentocht als een tegelijk is met het WK Allround, dan is er misschien wel de kans dat Leenstra zegt van, nou trainer, ik blijf lekker in Friesland. Nou, volgens mij is er dan sowieso geen keep die naar het WK Allround shot. Ja, nee, de Elfstedentocht is wel iets heel speciaals. In het skaat van Leenstra riet Antoinette de Jong van Rottum. Zij is mijn sectionier de jongste deelnemer en maakt haar debuut op dit NK. Nevens haar trainer, Erik Bouwman, had het jonge talent een grote toekomst. Ja, fysiek kan ze natuurlijk nog sterker en sterker worden. En ook technisch blijven er heel veel punten. Maar als je ziet wat ze nu laat zien als allroundster, ja, dan is het een gouden toekomst. In 2010 en 2011 werd Antoinette de Jong Nederlands kampioene bij de C- en B-junioren. Op dit NK stiet de Jong na 3 afstand 10e in het algemeen klassement en had haar daarmee kwalificeren voor de 4 kilometer. En het is voor het eerst dat ze deze afstand rieden mooi. En dus noteren wij voor Antoinette de Jong een nieuw PR van zo'n 32,91. Het is wel tof, een half rondje, dus dat is wel echt, ja, een beetje vol. Hè? Maar ja, het is heel leuk als je daarna is gewoon een goed gevoel en is het gewoon, ja, lekker. Ja, hoe pak je dat aan, zo'n 4 kilometer voor het eerst? Nou, ik doe gewoon even lekker de slag pakken en, ja, en dan probeer je er op verder te gaan en het laatste rondje nog even versnellen. Eind februari dan reizigt Antoinette de Jong naar Japan voor het WK junioren. Doelstelling? Een podiumplak.